flauwekul. Goeie plaat van die OJ's muziek uit de jaren 70 alweer. We zitten zo bijna in het laatste half uur van dit rondje ZVL rechtstreeks vanuit de bibliotheek in Terneuzen. De laatste gast is aangeschoven. Een muzikale gast nog niet, want die komt nog. Die hebben we tegen het eind van het uur natuurlijk. En dat is Jolien Hamelink op de viool. Maar... Even kuchen, dan gaat hij. 2015 gemeenteraadslid Terneuzen, sinds 2018 lid van de Provinciale Staten, december 2023 lid van de Tweede Kamer, portefeuille onderwijs, cultuur en wetenschappen, kortweg OCNW. En vandaag zit hij even bij ons aan tafel, Patrick van der Hoef. Goedemorgen, Patrick. Goedemorgen. Dan was je. Ja, het is even zoeken in deze grote stad. Hè. Het was even zoeken. Ik was nog heel even op de oude locatie, zeg maar, waar jullie op zaterdag niet uitzenden, maar we zijn er. De studio. Ik vond het zo mooi. Die is het grote mondaine in Den Haag gewend, maar in Terneuzen rijdt hij hopeloos mis. Dus geeft niks, joh. Leuk toch eigenlijk. Ruim 1 jaar nu Zeeuws-Vlamingen in de Tweede Kamer. Althans, een Zeeuws-Vlamingen die wij dan redelijk goed kennen. Bevalt het nog steeds, hè, Patrick? Ontiegelijk bevalt het. Ik heb het daar reuze naar mijn zin. Er zijn wel eens dingetjes die dan wat minder zijn. Als bijvoorbeeld deze week heb ik verlof. Hè. Dan, vanuit de regio Den Haag is er nu vakantie. Maar mijn kinderen pas de week erop. En dat is dan weer toch een nadeeltje, zeg maar. Maar ja, kinderen zijn trots op papa. Dus wat dat betreft komt het ook wel weer goed. Maar dat zijn nadeeltjes die je ook hebt. Ja. Oké. Als je landelijk niet het gekrakeel, zal ik maar zeggen, rond de coalitie. Wat voor invloed heeft dat op jou? Nou, kijk, iedereen heeft zijn eigen rolverdeling en zijn eigen taak natuurlijk. En het mogen duidelijk zijn dat als je als PV de verkiezingen gaat, dat je bepaalde idealen hebt. En als je vervolgens in een coalitie terechtkomt, dat je met elkaar rekening moet houden. En zo kom je samen tot iets. En dat loopt wel eens stroef natuurlijk. Dat is bekend. Dat kunnen we niet onderuit natuurlijk, want dat zien we elke dag op tv, Patrick. Dus hoe lastig of dat is. En dan de voorspellingen toch van, hoe lang gaat dat nog duren? Als je daar nog middenin zit, hè, denk je van, oké, die heeft gelijk, die niet. En iedereen heeft zijn eigen gelijk. Je moet een beslissing nemen. Heb jij altijd nog profijt van jouw militaire voorgeschiedenis? Dat vraag ik me wel eens af, snap je? Dat is een best een goede vraag. Nou, dat denk ik wel. Want een stukje normen, waarden, discipline en een stukje natuurlijk verbondenheid en kracht. Die neem ik toch altijd al mee. Dat vormt je in de jaren dat je natuurlijk bij de Special Forces zit, bij het Corps Mariniers destijds. Dat zit in je rugzak en dat heb je altijd wel bij. Dus waar er ook hectiek is, Patrick is eigenlijk altijd wel rustig. Oké. Ja. Hoe lig jij daar zo in de groep? Hoe loopt dat? Durf je daar zelf iets over te zeggen? Ja, nou ja, goed. Ik merk aan mijn collega's wel dat ik een gewaardeerd Kamerlid ben. Ik merk dat intern en zo zit heel de groep wel goed en hecht ook in elkaar. Dat zijn volgens mij prima geluiden in Den Haag. Ja. Mm-hmm. Oké. Dat ga ik niet vragen. Dat ga ik niet doen. Nee, ik zat met dat militaire gevoel. Kijk je wel eens naar Kamp van Koningsbrugge? Natuurlijk. Is dat goed of niet? Klopt het niet? Oh, die discipline die daarin gebracht wordt natuurlijk. Maar als ik terugdenk aan mijn FINEX, de final exercise van je laatste weken van je opleiding, zeg maar, dan kracht en toewijding, dat is natuurlijk wel iets wat dan in zit. Dus dat is eigenlijk nog wel heftiger dan dat het daar naartoe gaat. Ja. Maar dat moet ook. Onze jongens moeten natuurlijk wel fit zijn. Tuurlijk. Ja, we hebben er veel nodig. Hè. Europa moet voor zichzelf kunnen zorgen. Dus er is veel werk aan de winkel wat dat betreft. Er moet wat gebeuren. Ja, oké. Ik ga toch over logistiek. Logistiek, is dat nou een routine bij jou momenteel? En logistiek bedoel ik, je reed je naar Den Haag toe en dan moet je naar Middelburg en dan weer terug zo. Ja, ik heb inmiddels daar een vaste locatie, een vast hotel waar ik elke dinsdagnacht, elke dinsdag, woensdag en dan woensdag op donderdag verblijf. In Den Haag praat je over? In Den Haag, ook een vaste kamer als het ware. De mensen die daar werken, die kennen me inmiddels natuurlijk ook heel erg goed. Dat is midden in het centrum. Wel eens lastig als je uit het rustige Zeeuws-Vlaamse komt en je wordt dan 's morgens om 5 uur wakker door een tram die voorbij dendert. Okay. Dat blijft wel dat gevoel. Is het niet omgekeerd? Je went aan de stad en het saaie Zeeuws-Vlaanderen terugkeert? Nou ja, ik heb al eens gevraagd om een kamer wat achterin het gebouw en daar zit ik dus nu ook. Maar het is een behoorlijke tonnen aan ijzer wat dendert over die straatstenen natuurlijk. Dus dat is andere geluid daar hier. En de ambulance, als dat hier een ambulance is, dan kijk je nog eens een keer op. Maar daar is dat dan meer de norm, zeg maar. Ja. Scheringen-Rinsma, ja. Oké, dat is dus in Den Haag en dan heb je je ritje. Je bent dat gewend nu, die routine? Ja, absoluut. Ja, ik rij heel vaak gewoon met de auto naar Goes en dan stap ik daar op de trein. Ja, en, dat is relaxed, hè? Doorgaans. Het Centraal Station is ongeveer 150 meter van de Tweede Kamergebouw. Dus
Nee, dat zit erin en dat loopt goed. En mijn kinderen weten van papa komt in ieder geval donderdag thuis. Of dat nou donderdag heel laat is, misschien al vroeg in de ochtend van vrijdag. Of dat soms misschien eens een keer wat vroeger is, net voor de file, zeg maar. Maar ze weten dat en dat is mijn routine. Ben jij vrijdags in principe thuis? Nou, ik zit natuurlijk ook nog in de Provinciale Staten. Ja, precies. Dus, dat doe je vrijdag. Dat is op vrijdag, hè, die verhaal op vrijdag. Ik heb natuurlijk heel veel steun daaraan aan Peter van Valder en India Zandman, die voor mij daar ook de commissies natuurlijk draaien. Ja. Maar gisteren zat ik... Gemeenteraadsleden in Terneuzen, vooral duidelijk. Ja. Gisteren had ik een gesprek met de commissaris van de Koning over onderwijs in Zeeland natuurlijk. Ja, de huidige tijdelijke commissaris van de Koning. De huidige tijdelijke commissaris van de Koning. Hij wil wel door, toch? Of heb je dat niet gezegd? Je was toch met hem in gesprek? Ja, dat durf ik eigenlijk niet te zeggen. Want door mijn drukse werkzaamheden zit ik niet in de vertrouwenscommissie. Er is een vertrouwenscommissie die gaat, zeg maar, over de nieuwe sollicitanten die graag op die functie willen solliciteren. Dat is wel iets moois om mee te maken. Ik heb het in het verleden wel meegemaakt met onze huidige burgemeester in Terneuzen. Dat is een heel mooi proces. Moet je naar een geheime locatie. Niemand mag weten wie er komt solliciteren. Geheimhouding. Dat is een hele hoop. Want je kan ook iemand die afgewezen wordt natuurlijk beschadigen. Hè? Als je zegt van je hebt gesolliciteerd, maar die is niet geworden. Dus dit proces is heel zorgvuldig, maar ik neem daar geen deel aan. Ik ben natuurlijk druk in Den Haag. Maar goed, ik ben wel vrij veel op vrijdag in Middelburg. Ja. Oké, dat doe je de Staten. Je praat dus met Hugo. Hebben zoveel koetjes en kalfjes, zal ik maar zeggen? Ik ben heel... Hoe vind je hem? Is dit een goede commissaris van de Koning? Ik ben heel... Nou, laten we het zo zeggen. Hij doet enorm zijn best. Hij probeert echt voor Zeeland te profileren. En hij is ook heel kundig als je kijkt naar de afgelopen periode. Dat bijvoorbeeld de vergaderingen wat strakker geleid worden. In die zin dat er heel vaak in de politiek is het een interruptie. En dan gaat iemand anders daar een interruptie op geven. En dan krijg je weer een hele nieuw debat. Ja, en eigenlijk moeten de discussies plaatsvinden in de commissies en vervolgens in de raadsvergadering moet het eigenlijk wel gewoon beslissen zijn. Hè. Dan moet je echt wel je punt gemaakt hebben. En daar geeft hij minder ruimte voor. En dat is ook wel een verzoek van mij geweest. Dat is dat klopt, ja. Dan zeg Hugo, kom op, in het Zeeuwse vergaderen is nogal breedsprakig. Ja, precies. Ja. Rondje ZVL. Dit is mooi. Tegenwoordig zijn alle liedjes ongeveer zo lang, maar in de jaren 60 deed het zo wel. The Price of Love. Anderen kennen het misschien nog van Brian Ferry, want het is het origineel van de Everly Brothers. We hebben nog 20 minuten, dan ga je luisteren naar... bijna zeg. Oh, we gingen de mist in. Rondje ZVL, dames en heren. Te gast is Patrick van der Hoef, Tweede Kamerlid voor de PVV. En in Zuid-Vlaanderen natuurlijk OCNW, dat is jouw portefeuille, Patrick? Dat is correct, ja. Oké, de letter O staat voor onderwijs. Ik ga gelijk met de deur in huis. Roosevelt University, wat een toestand. Die komen naar jou toe, want jij bent een Zeeuw die in de Tweede Kamer zit. Nee, dat is helemaal correct. Ook daar gaan natuurlijk meerdere gesprekken over. Volgende week ben ik uitgenodigd bij wethouder in Terneuzen om daar nog eens een keer van gedachten over te wisselen. Gisteren het gesprek met de commissaris van de Koning is er natuurlijk ook over gegaan. En dat ligt heel gevoelig. Ik heb er natuurlijk wel een gedachtegang over. Als je kijkt dat je daar 200 vakken hebt op een bestand van 570 leerlingen, waarvan er 2/3 buitenlandse studenten zijn. Waar heel veel vakken gegeven worden, zoals politicologie ook wel, maar antropologie. Heel veel met Gies op de achternaam, zeg maar geen chemie, om het zo maar even aan te geven. En dan denk ik van ja, we hebben hier een universiteit nodig die echt voor de Zeeuwse bedrijvigheid daarin, zeg maar, les geeft. En dat is een beetje verwaterd, dat is een beetje weggelopen. Er zijn echt 70 docenten daar bezig op een bestand van 500 leerlingen. En dat is wel helemaal uit de pas. En dat is iets waar UCR nu heel goed mee bezig is om reorganisatie door te voeren. Maar je kan je afvragen, als je 2/3, dus 400 ongeveer leerlingen hebt van het buitenland, moeten wij dat als Nederland, zeg maar, moeten wij dat dan maar bekostigen? Er zijn 92.000 buitenlandse studenten in Nederland. Dat mag echt wel een tandje minder, absoluut. Het is toch ook een unieke plek? Dat is zeker een unieke plek, maar het is eigenlijk een student is voor het onderwijsinstelling is een verdienmodel. Per student kan je gewoon geld verdienen. En dat is eigenlijk een beetje uit de maat gaan lopen, doordat scholen eigenlijk zoveel mogelijk opleidingen erbij betrokken die eigenlijk helemaal niks meer met de regio te maken hebben, waardoor je steeds meer leerlingen hebt. En als je steeds meer leerlingen hebt, dan is het verdienmodel ook hoger en aanweziger. En dat mag wel een tandje minder. Internationaal onderwijs mag wat ons betreft, en het ook wat de regering betreft een stuk lager. Oké, bij deze. Onderwijs is van die 3 letters hetgeen waar jij de meeste tijd aan besteedt, denk ik.
Absoluut, absoluut. Ik moet dat even goed uitleggen. Het is onderwijs, cultuur en wetenschap. Precies. Ik ben zelf verantwoordelijk geweest in de eerste gedeelte van mijn portefeuille op basisonderwijs, middelbaar onderwijs en het mbo. Vervolgens is er een verschuiving plaatsgevonden bij ons in de fractie, omdat we natuurlijk mensen geleverd hebben die minister of staatssecretaris werden. En dan is er een collega van mij achter op de lijst zeg maar, binnengekomen, meneer Opschoten Nico. En die is vroeger altijd bestuurder geweest in het onderwijs. Dus die doet nou lager onderwijs en mbo. En ik ben zelf nu voor hoger onderwijs en dan vallen ook leraren onder, gezondheid van jongeren valt eronder, vervolgonderwijs. Het is een heel pakket, maar cultuur valt dan weer onder een andere collega. Zo werkt dat. Ja. Nou ja, ik keek zomaar eens online terug, je kunt het allemaal terug. Moties, het gros wat je doet en vragen die gesteld worden gaan over of hebben met onderwijs te maken of ook de zorg zit er dan gelinkt zo nu en dan. Ja. Cultuur, als ik je over cultuur vraag, heb je bereikt op cultuurgebied zeggen van dat doet iemand anders. Ja, nee, absoluut. Dat doet mijn collega Martine van der Velde, die is op cultuur. Okay. Dus die heeft echt haar eigen portefeuille, die is daar ook in gespecialiseerd. Die verdiept er daar uitmuntend in. Geldt dat ook voor wetenschap? Ja. De andere nee, wetenschap dat zit onder mijn portefeuille. Ja. Dat is een heel breed begrip natuurlijk. Dat is een verschrikkelijk breed begrip, ja, absoluut. Ja. En wat heb je daarin bereikt? Nou ja, goed. Je merkt natuurlijk wel dat nu, als je ook even teruggaat naar de UCR, dat het onder druk staat. Hè, dat wij zeggen van nou... Ja, dat valt daar dan ook weer onder natuurlijk. Natuurlijk, dat valt daar dan ook weer onder. Dus ja, daar waait een wind op dit moment door de wetenschappen waarvan zeggen van daar gaat minder geld naartoe. Dus als bestuurder of als in de politiek moet je ook wel eens vervelende beslissingen nemen. En dit is daar één van geweest, ja. Dat minder geld naar de wetenschap is. Ja. Is dat slim? Nou ja, goed. Het doet toch erg veel voor er gaat nog steeds verschrikkelijk veel geld naar de wetenschappen. Ja. Ontiegelijk veel geld. Onderzoek en dergelijke? Ja, maar wel minder dan eerst. Omdat je nu een situatie had van als je ergens een onderzoek naar wilde doen, dan kreeg je ook zomaar geld. Maar ik vind wel de onderzoeken die we doen moeten wel meerwaarde hebben voor het land. Ik kan me voorstellen dat je onderbouwt waarom je onderzoek wil doen. Dat lijkt me logisch. Ja, nou als je onderzoeken hebt... Gebeurde dat te weinig dan, zeg maar? Nou ja, goed. Kijk, er zijn natuurlijk onderzoeken en dan probeer ik het niet belachelijk te maken. Maar bijvoorbeeld als je aardappelen wilt planten op Mars, ik bedoel, dat kan een heel leuk onderzoek zijn, maar dat is niet realistisch. Dat lijkt me ook niet. Er hoeft geen bak geld naar naartoe. Nee. Ik ben nog steeds... Dat kan ik wel volgen, ja. Ik ben een nuchtere zeeuw en we moeten goed op de centjes passen natuurlijk. Ja, stel je voor dat je hier niet nuchter aangekomen was. Dan had ik geweten waarom je op de verkeerde plek was. Dat is flauw grap. Word jij beoordeeld? Door jouw baas of iemand, moet jij op het matje komen doen dan? In positieve zin dan? Hoe je het doet, een beoordelingsgesprek of weet ik iets in die nee, dat niet. Hè, want een Kamerlid is natuurlijk zelfstandig. Je zit natuurlijk in de PVV-fractie, maar daar merk ik wel, omdat ik verantwoordelijk ben geworden voor onderwijs, digitale zaken, cultuur en wetenschap natuurlijk ook, en PVV Liaison, dat is dan contacten met, dan ben ik als het ware subcommissievoorzitter, waarbij ik dan elke week een gedeelte van de Kamerleden bij mij aan tafel heb om door te spreken wat er de komende week gaat gebeuren. En dan breng ik dan op dinsdag zitten we in een iets kleiner gezelschap. Ja, okay. Zitten we dan aan de grote tafel op de kamer van onze leider. En daar bespreken we dan die commissie door. Dus ik denk wel dat ik daar gewaardeerd ben, anders kom je niet. Nee, het is ook current. Ik bedoel, het is niet dat ze nu en dan zo'n gesprekje hebben, Patrick. Nee, de kiezer mag dat bepalen, hè, of ik het goed doe. Ja. Okay. En dan doe je Den Haag al een tijdje natuurlijk weer. Wat is nou eigenlijk leuker? Makkelijker? Lokaal of dan toch in dat moderne Den Haag? Ik vind het een heel leuke vraag. Ik zal het je zo zeggen. Ik volg natuurlijk zeker de gemeenteraad in Terneuzen enorm. En dan merk je met de ervaring die je dus nu hebt in het Haagse, of zelf ook in het lokale van de provincie, dan denk je wel eens van, had ik nog maar even in die gemeenteraad gezeten, had ik de wethouder of de burgemeester mee kunnen nemen in mijn gedachtegang, of misschien wel eens een keer van, dan zit je wel eens je eigen te verbijten van, ik snak er nog wel eens een keer naar terug, zeg maar, omdat het heel erg leuk is. Maar ja, natuurlijk, je groeit door en je komt via de provinciale staten in Den Haag terecht en dan heb je dan een andere rol. Ja. Maar is toch een ander spel, denk ik. Absoluut. Wat mij dan altijd opviel is, ik denk dat, laat ik het woord polarisatie maar gebruiken,
is dat daar in Den Haag veel groter is dan dat je het hier lokaal meemaakt. Ja, nou ja, goed. Je verkondigt ieder je eigen beeld. En dat is achter de schermen een stukken minder. Als ik een bak koffie ga drinken en dan komen de jongens van Denk tegen, dan ben je gewoon heel vriendelijk tegen elkaar. Maar ja, je zal in de grote plenaire zaal goed zien dat we wat dat betreft tegenover elkaar staan. En zo werkt het eigenlijk. Alhoewel, er is ook een goede vorm van dualisme. Van de week heb ik wel eens gehoord over van, goh, jullie vallen wel eens jullie eigen minister aan of jullie eigen staatssecretaris. En dan denk ik van, ja, maar dat is nou net de bedoeling van politiek. Kunnen, Dat hoort zo, ja. Is op. Goed. We breiden er een eind aan, Patrick. Ja. Want ik heb nog een artiest gereed staan. En die gaat ook nog spelen. En daar kijk ik Kijk ook altijd een klein beetje naar uit. Nou, dankjewel. Ik vond het fijn dat je er was. We zijn lang nog niet uitgepraat. Er zijn nog heel veel andere vragen te Absoluut, stellen. absoluut. En ik zal ongetwijfeld niet de goede gesteld hebben volgens de kennis. Maar we hebben toch weer eens bijgekletst over Patrick van der Hoef. Dankjewel voor je komst. Dankjewel. Patrick van der Hoef, Tweede Kamerlid voor de PVV. En Filipienenaar. Is het Filipienenaar? Ja, toch hè? Ja, Filipijnen Het is geen Filipiener, hè? Nee, oké. In de eerste aanleg dat toch. En wat onze voorlaatste gast vandaag in het wekelijkse rondje. We zijn weer bijgepraat. Dankjewel, Patrick. Dat was zover. We gaan zo naar onze violisten toe. Dat doen we naar deze van Simon Webb. No worries? No worries?